In Burgum weer juist de 50ste editie van de twakamp tussen de beste Frieske en Hollandse leppers. De twakamp is de enige wedstrijd waar de leppers net als individu, maar als team springen. De optelsom van alle 4 sprongen bepaalt de einduitslag. Tropische omstandigheden met temperaturen boven de 30 graden. Maar de vrijwilligers in Burgum zorgen met extra wetterpunten en rommerskaartplakken voor een draaglijke situatie. Elke lepper maar dus voor het team een afstanddeel zetten. De drompelafstand bij de senioren is 15 meter. En daarboven komen de meters erbij. Isbrand Galema docht dat prima. En bij 18,89 meter pakt hij dus een lietse 4 meter winst voor het klassement. Bij de jongens leidt de drompel op 12 meter. Jesper Demmer uit Warkum is bijzonder op dreef. Hij verbetert 3 keer zijn PR en sluit aan met deze 16:41. Toch is de Hollandse jongensgroep justjes beter en winnen ze met haast een meter van de Friezen. Bij de vrouwen is nationaal recordhoudster Marit van der Wal de kopvrouw. Haar 15,63 meter betjut de tweede afstand. De Hollandse kopvrouw Dimfy van Rooyen komt correct verder met 15,89. En ook daar pakken de Hollanders winst in 1,25 meter. De Friese junioren hebben het dreigd in haar concurrenten. Bobby Zwaagman komt hier uit het 4e plak met 18,23 meter. Ricardo Faai uit Haastrecht docht het beter, want zijn 18,49 is goed voor het 2e plak. De winst voor Friesland is vooral te helden bij de senioren. Die binnen op papier gemiddeld een stuk sterker als de Hollanders. Maar dan moet er zelfs wel droegsprong worden. Arne Galema slag het erin zijn eerste sprong net in. Maar hij mij nog 3 keer. Bij Bart Helmholt gaat het beter. Op zijn thuisbatten komt hij met zijn tweede sprong tot 19,94 meter. De 4e sprong van de dij. En hij pakt zich haast 5 meter voor het klassement. De Hollandse topper Jacco de Groot blijft in het spoor met 19,34. Maar kan net voorkomen dat de Friese senioren haast 2 meter voorlezen. In de tussenstand over alle groepen stiert Holland likwijls nog heel iets voor. Junior ziet zijn bok maar uit hielpen, kwam 2 keer boeten de sector en ging 1 keer wierd. Maar met zijn laatste sprong kan hij Friesland nog onder leiding brengen. Hij komt daar 18,33. Dat is goed, maar net genoeg. Maar ook Arne Galema kan de stand nog op een kop zetten. Na 3 wiertsprongen hoeft hij alleen nog maar een hele meter te leppen en de winst is voor Friesland. Maar dat slag het net. Galema wordt de enige lepper met 4 wiertsprongen. In de allerlaatste sprong maakt het junior Erwin Timmerarens het verschil zelfs nog groter. Hij verbetert het scoresrecord van Hannes Carrion met 1 centimeter naar 19,73. En Holland wint uiteindelijk met 2 meter 9 verschil. Als Arne Galema Bigeliks centimeter 10 lept hier, dan hier de titel in Friesland bleun. Een historische oorwinning voor de Hollanders, die ook voor commentator Wim Roskam een grote verrassing weer. Ik was blij dat ik mijn archief bij me had. 1979 in Makkum. Makkum bestaat als afdeling niet meer, dus nou, dat zegt eigenlijk al genoeg. Als Friesland thuis wint, zeggen de media, natuurlijk, zo hoort het. Er ligt niemand wakker van als we verliezen, maar als wij als Holland winnen, dan is het de stunt. Dan maak je geschiedenis en dat is vandaag gebeurd. Wordt de tweekamp volgend jaar in Holland nou extra spannend? Reken maar, want zolang ik de Friese ken, zo goed als dat ik ze ken, zal deze prikkel wel zijn werk doen. En de ultieme manier om Holland terug te pakken is winnen in Holland. Zo simpel is het.